Oors wie het altijd in Assen, maar omdat de ijsbaan Denno dicht is, is het e-speedway no in Tialf. Juster wie de Roelof Thijs-bokaal. Een reportage van Roelof de Vries. Er staan 8000 taskogers op haar wachtje, maar het je 2 Friezen haar kleer. De ene is 46 jaar, Simon Reitsma van Sint-Anne. De oor 30 jaar jonger, Jimmy Tuinstra van Tjemerum. Zijn heid, Johnny Tuinstra, wie jarenlang een vrouwtopper. En bij zijn zoon, hier op Archiefbeelden, ziet het er dus al heel betierd in. Jimmy maakt voort als eerste in actie. Hij is 4 wij de jongste, maar begint goed aan zijn race. Het eerste plakje is daar, maar dan gaat het toch mis. Hij komt te leeg bij het ijs en valt. In de tweede race maakt hij bij de eerste 2 eindigen. Op het eind liet hij echt nog even zien wat hij kan, maar kon correct centimeters te kwad om tweede te worden. En dus is de teleurstelling heel groot bij de nog maar 16-jarige Jimmy Tuinstra. Het is iets waar je, ik zit sinds 2013 op ijswietenmotor en sinds dan werk je naar een punt toe dat je een internationale race in eigen land kan rijden en dat je dan ook nog iets moois kan neerzetten. En dat is gewoon iets dat je dan, dat in 2 heats ben je al klaar en dan ben je uitgereden en dan kun je niks meer. Dus dan ben je gewoon sprakeloos. Wat was dingen na die 2 races? Ik heb mijn telefoon gepakt, ik heb muziek ben gaan luisteren en ik ben even 30 minuten door de stad gaan lopen. Simon Reitsma is 46 jaar en had dus al heel wat meer ondervinding. Zoenier tinken. Maar hij begon pas op zijn 40ste. Hij knokt hem terug het toernooi heen en wil graag de finale hellen. Maar in de 5e race gaat het mis. Zijn start is hier heel goed. Maar dan liet er hem toch voorbij rijden. 2 keer. En wordt hij treden en is hij dus uitskekelen. Ja, dan ben ik woest nou. Ja, ben je wat dingen sneuvelen? Hoe gaat dat bij jou? Nee, ik ben heel rustig. Ja? Ja. Ja, dat is, ja, ik zeg shot, ja. Maar van binnen kookst. Ja, nou. Ja. Reitsma krijgt nog wel een herkansing, want dit weekend doet hij mee aan de WK-wedstrijd in Tialf. Snijn is de laatste dag.